ben Jan van de Meulengraaf. Ik ben Ad van Meurs. Ik ben Harry van Dijk. Ik ben Wil van der Heijden. Ik ben Johan Schoenmakers. Nou, mijn naam is Wout Hazenberg. Ik ben Piet Snijders. Mijn naam is Jan Verhagen. Ik ben Jan Sporenberg. Ik ben Jan Peenenburg. Riet Krijns Doms. Ik ben Riet van den Braak. Ik ben Toos van Almeide, Baaiens. Jan Doms eigenlijk, mevrouw Van Rooij. Mijn naam is Jo van Riel. Opeens zagen we van links naar rechts over de volle breedte van ons gezichtsveld heel daar een grote rij van jachtvliegtuigen. En die kwamen heel laag over en daarachter kwam veel hoger de kaders van de vliegtuigen met de zweefvliegtuigen erachteraan. Ja, en toen zit er eentje, die zaten ze dicht op elkaar, die zitten allemaal aan een touwke. Die stonden daar te kijken, de kinderen, die hangen met tweeën aan elkaar, zie je dat? Dat heeft zo'n impact op je, dat het toch altijd op het netvlies blijft staan. Dat hadden we nog nooit gezien, een vliegtuig met daarachter aan een touwtje een ander vliegtuig. En dat ging maar door, uren lang. Er zat amper ruimte tussen die vliegtuigen. Je stond versteld van als je niet tegen elkaar knalde. Ja, ze vlogen allemaal in hetzelfde tempo natuurlijk. De Duitsers waren volledig in paniek. Die stonden met een revolver op die vliegtuigen te schieten. Er waren vliegtuigen bij die zo laag vlogen dat je de piloten zag zitten en de militairen die erin zaten. Dus we zaten naar elkaar te zwaaien. En mijn moeder had ondertussen toch nog gauw even, toen de tafel leeg was, de tafelkleed mee naar buiten genomen om uit te kloppen. En die stond met de tafelkleed te zwaaien. En in één keer hoorden we allemaal pio, pio, pio. En dan zei ze nog, hoor toch eens wat de vogeltjes mooi zeggen. Dan zei mijn vader, liggen, duiken, want ze staan op je te schieten, mensen. Op de witte laken, die Duitsers die daar op stapelen stonden natuurlijk. Hoor. Ik stond met mijn moeder boven op de gang voor het raam. Aan de achterkant, dus naar, we keken naar, richting Oosterwijk. En toen zagen we, en van die kant zagen we eentje in brand geraken en naar beneden komen. Want daar kon er dan zo'n ding naar beneden kwam, dat was een heel akelig geluid. Hè? En die kwam daar recht op ons aan. Ik zeg tegen mijn moeder, ik zeg, daar gaan we, moeder. En op een gegeven moment maakte hij een linkse zwenking en is hij neergevallen bij achter de ketting. We wisten nog niet wat, wat de bedoeling was van die zweefvliegtuigen, wat daar mee moest gebeuren. Achteraf bleek dus dat die vol zaten, zowel met militairen, maar ook met militaire voertuigen en ook geschut zelfs. Ze kwamen ook al later, kwamen ook al alleen dus terug en dan kon dus duidelijk zien dat er veel beschadigd waren. Het waren allemaal Dakota's, allemaal twee motorige vliegtuigen, waarvan één motor die kapot was, die stil stond. En dat was mooi, dan kwamen ze net als een krap een beetje, die schoof altijd een beetje vreemd door de lucht, een beetje schuin door de lucht. En stukken van de staart of van de gaten en de vleugels, dat kwam allemaal nog terug. En in die tijd heb ik gezien vallen een zweefvliegtuig. Vlak voor de deur bij Driek van Hal. Dat was wel angstig. Die angst was wel eens iets, zo'n hele grote vogel eens uit de lucht komen en waar blijft die? Mijn optie is, was die een meter of 8-9 lang. Je kon er in rechtop in staan, althans wij als kind. Het was helemaal rond, met een plat vloertje erin. Het was een soort walvis. Jonas moet in zoiets gezeten hebben. En de deur die scharnierde aan de bovenkant, dus de klep die ging onder open en die klapte zo omhoog
Vooral dat die neus van dat zweeftoestel openging en dat daar ineens zomaar een jeep uit kwam rijden met alles erop en eraan. Ja, dat was voor ons natuurlijk prachtig om te zien. Enkele ogenblikken later kwam er een heel Duitse patrouille en de jeep werd uit het zweefvliegtuig gesleept. En alle bruikbare dingen werden meegenomen. De glijder die op Luissel neergekomen is, daar hebben de Duitsers de jeep uitgehaald en zijn ermee aan het rijden gegaan. En daarmee kwamen ze, wat ik zelf gezien heb, door onze kapelweg rijden, onze straat. Die reed toen richting S. Tenminste, voor onze begrippen, richting S. Wij kwamen van de Essenweg af, waar nou de Essenbaan is, en hij reed die richting in. En toen kwam bij het vliegtuig, dan stond die klep stond open. Toen hebben ze de jeep eruit gereden en zijn met de jeep weggereden. Zo gauw als je dan als kind de kans kreeg, dan ging je erop af en dan ging je er kijken. Dat was natuurlijk nieuwsgierig naar. Toen hebben we aan de rand geprobeerd om die wielen eraf te krijgen. Dat was ons niet gelukt, die kregen we niet los. De lamp die erin zat in een van de vleugels, die was interessant om te zien. Dus die hebben we eruit gesloopt en mee naar huis genomen. Met de buurjongens hebben we op dat vliegtuig gestaan aan de kant van de vleugels en gewoon staan te wippen. We hebben hem een keer aangestookt. En dat was spectaculair om te zien, want ik heb zelden zeildoek zo zien branden als dat ding. De bemanning plus nog de bemanning van andere gliders hebben zich verzameld en zijn door de ondergrondse opgevangen en voorlopig ondergebracht in een klein bos daar in de buurt. En later zijn die ook weer door de ondergrondse met andere piloten verzameld om uiteindelijk naar de cabine gebracht te worden. Op de een of andere manier moet het bij mijn ouders bekend zijn geweest dat er gestrande piloten ergens ondergedoken zaten en verzorgd werden. Daar wist je als kind officieel niks van, maar je zag af en toe iets waarvan je dacht van hey, wat zou dat betekenen? En een van die dingen dat was dat er een kan melk aan de straat werd gezet en dat die weer leeg terugkwam. En achteraf denk je dan, ja hé, hey, dat moet de actie van de ondergrondsen zijn geweest om te zorgen voor voedsel voor die ondergedoken piloten. Iemand van de klas die nam het initiatief, we gaan gewoon een legertje vormen. Opgebouwd als een legereenheid met een generaal en twee officieren, insignes, die werden gefiguurzaagd en geschilderd. En ik was een van die twee officieren. Dus ik moest ook een parade leiden op de speelplaats. Nou, ik vond het al zo wat. Maar we speelden dat spel totdat de directeur ingreep en zei, jullie zijn levensgevaarlijk bezig, want voor hetzelfde geval wordt dit begrepen als een verzetsbeweging. Dus dat werd onmiddellijk gekapt. Vanaf begin 1944 speelden zich steeds meer oorlogshandelingen af door aanvallen van Engelse vliegtuigen op treinen met Duits materieel. Die treinen die hadden op de achterste wagon afweergeschut staan. En die piloten die probeerden natuurlijk de locomotief te raken. Dus die piloten die maakten heel scherpe bewegingen, want die vlogen zijwaarts aan, want anders kwamen ze bij het afweergeschut. En maakten dan heel scherpe draai om de locomotief in het vizier te krijgen. Regelmatig werd zo'n locomotief geraakt en dan stond de zaak stil. En dan gingen wij erop af natuurlijk om te kijken. Als kinderen ja, vonden we het toch eigenlijk allemaal niet zo ramp. Het waren eigenlijk allemaal kleine avontuurtjes. Wij zagen het gevaar en die dingen die zag je dus niet in. In het oosten van Boksel, laten we zeggen Onrooi, de Nieuwstraat en die omstreken, daar kwamen behoorlijk wat granaten terecht. Zelfs op het ziekenhuis
het Lidwina ziekenhuis, het is afgebroken, maar het was op Duinendaal, waar dus nog mensen verpleegd waren, kwamen granaten terecht. In alleruil zijn deze mensen overgebracht naar de kelders van het missiehuis van de paters Assumptionisten op Stapelen, om ze te beschermen tegen de inslagen die er op het ziekenhuis terechtkwamen. Ons huis is toen getroffen door enkele granaten in de eindgevel. Dat was een oude boerderij. Mijn vader was wel geen boer, maar we woonden wel in een boerderij. En door die granaten waren alle slaapkamers vernield. De jongens sliepen op zolder, meisjes op de opkamer. Dat was de verdieping boven de kelder. Maar op die zolder was het dakbeschot onder de pannen, was helemaal weg. En dat is gekomen door oorlogshandelingen. In 1940 is het station in Boksel gebombardeerd. Toen is er al een hoop, waren pannen af en dakbeschot weg. Dus ieder jaar lag er in de winterdag sneeuw op zolder. Het is nog erger geworden toen ze bij de dubbele overweg, de Duitsers lieten daar de brug springen. Toen kwamen er gewoon brokken steen, kwamen bij ons, het dak op, pannen kapot, zelfs een dikke balk door. Dus die winter lag er nog meer sneeuw, lag er echt een dikke laag sneeuw op zolder, maar ook op ons bed. Was er 's morgens lag er een maagdelijke deken van sneeuw eigenlijk op ons bed. Dus wij moesten, voordat we naar school gingen, moest er sneeuw geruimd worden. Die granaten die kwamen van de richting Zon, Sint-Oederode. En het leek erop of ze die vrij willekeurig afschoten. Ze vielen alle kanten op. Er viel er bij ons eentje op de konijnenkooi, bij de buren eentje onder het fundament. Vluchtelingen die dus moesten wijken voor het oorlogsgeweld, kwamen in vrij grote getalen naar Boksel. Ze kwamen van Sint-Oederode, van Schijndel, van Olland uit en liepen dus eigenlijk gingen eigenlijk voor het front uit en kwamen terecht in Boksel en vonden dus onderdak bij de mensen in Boksel. Die mensen die hadden al lang onder vuur gelegen. Die woonden dus in feite in schuilkelders en in kippenkooien omdat hun boerderij in de brand was geschoten. Iedereen vluchtte, want vluchtte de rond op. Dus ook wij met gezin en mijn opa erbij. Toen zijn we vlak bij de familie Schoenmakers, zijn we met z'n allen in een droge sloot gaan liggen. Toen kwam die moeder Schoenmakers, die kwam ons halen. Die mochten we in de schuur, daar hebben ze allemaal stro neergelegd en zo, en mochten we in de schuur. We kregen daar eten, we zijn daar 14 dagen, zijn we daar verzorgd. Er stond op een gegeven moment op het erf bij ons stonden zo'n 30 mensen en dan zei mijn moeder, ja, maar dat kan ik allemaal niet hebben hier. En er kunnen er best hier een paar blijven, maar dat kan ik allemaal niet hebben. Dus er moest gezorgd worden dat die mensen in de buurt werden ondergebracht. Maar dat was niet zo eenvoudig, want die mensen die hadden 6 weken bij elkaar geleefd in de schuilkelder. En die wouden niet uit elkaar. Die hadden van alles meegemaakt, die wouden niet uit elkaar. Als hij hier blijft, blijf ik ook hier. Dus er is een hele ochtend onderhandeld om te zeggen, ja, je kan echt niet en je kunt hier en dat is maar 30 meter verder en we kunnen elkaar elke dag opzoeken. Dus uiteindelijk was dat geregeld en toen bleef er dus een aantal over die bij ons konden blijven. En ze zagen er niet uit, ja, ze zitten in een schuilkelder zitten 6 weken lang en ze zaten onder de luizen. En dat was voor mijn moeder het belangrijkste probleem, want ik moet die luizen niet in huis hebben. Dus zei mijn moeder, uitkleden, allemaal hier, ik krijg daar voor mij andere kleren, hier uitkleden, buiten uitkleden, hier wassen en dan kunnen binnenkomen, krijg je andere kleren. Er kwam een coupés met kinderen die naar het zuiden kwamen en dan men kon zich opgeven om een kind op te nemen in het gezin
En daar had men geen keuze verder. Daar was iemand. Nou, dan nam je een kind mee op de fiets achter. En dan had je een kind uit Rotterdam in huis in één keer. Of een jongen. Tegelijkertijd werd er dus in die omgeving van Schijnders in Toederode, Holland, behoorlijk zwaar gevochten. En dat had tot gevolg dat er nogal wat Duitsers sneuvelden of ernstig gewond raakten. Die kwamen dan terecht in de Franciscusschool, wat tot lazaret was ingericht, tot ziekenhuis was ingericht. Die Duitse troepen teruggeslagen werden. Op een gegeven moment kwamen al die gewonde treinen, hè? Die kwamen terug. En dan kwamen die dokters eruit. Dan neem ik aan dat doktoren of verplegers of verpleegsters, die kwamen eruit, die zaten vol met bloed, die weten dingen die ze aan en die waren rood. En dan werden soms een wagen gevorderd, dan weet ik wat er gebeurde. En dan leggen ze de lijken daarin en die werden dan afgevoerd. De doden die dus direct van het front afkwamen of stierven in de Franciscusschool, die werden voor een goed deel begraven op het kerkhof van de Heilig Hartkerk. Die begraven in de kistje, dat is niet groter als tafeltje hoor. Daar moest dan zogenaamd iemand in liggen. Die was met zijn parachute ergens te barsten gevallen of ergens uit een vliegtuig gehaald, waar niks meer van over was. Toen was er kennelijk geen mogelijkheid meer om aan kisten te komen. Toen heb ik gezien dat soldaten gewikkeld in een soort camouflagedoek, een soort canvasachtig spul, werden begraven en later zelfs gewoon in een deken gewikkeld in het graf werden gelegd. En dan gingen wij dan mee met de begrafenis, maar daar was en dan vroegen ze om water, hè, die erin liggen, en dan hoorde die dag en nacht reden die wagens en veel krijgsgevangenen die naar Duitsland gingen, Joden die naar Duitsland gedeporteerd werden, jawel, talloze, heel veel. Ja. Die zaten niet in gewone treinen, ze zaten allemaal in goederenwagens, in beestenwagens. Hè. En dan zat er van iets van een meter breed en 40, 50 centimeter hoog, zat er een gat in aan één kant. En dat was dan voor de lucht. En, dat was vreselijk, je zag gewoon handen zo uit dat, die boven gaten komen, die richels. Ja, van die soldatenkruiken, hoe noemen ze die? En de jodenflessen en die hielden ze dan maar buiten. Wij liepen dan gewoon over de rails en haalden ze en dan weer in de keuken vulden we die met water en dan schoten we weer snel terug. En dan, ja, dan konden ze toch wat drinken, hè? En dan liep er toch wel een Duitse soldaat met een geweer op zijn schouder langs te patrouilleren. Maar als hij dan weer de andere richting liep, dat wij de rug zagen, dan deden we, en hij wist het geloof ik ook wel hoor. Hij wist het ook wel, maar hij liet het toe. Hè. Er zat een keer een Duitse soldaat bij ons voor de deur van de winkel. En wij gingen kijken. Een Duitser, was een mof. Het was geen Duitser. En toen zei mijn moeder, gaat jullie schoon naar binnen? En onze moeder die haalde hem binnen. En die man was helemaal overstuur. Die was helemaal in trance. En die had het allemaal over zijn kinderen en over zijn vrouw. En dat hij honger had. En onze moeder die gaf hem eten. En toen zei een van die knechts bij ons, dat moet je niet doen. Want het kan best zijn dat je daar moeite mee krijgt met de Duitsers. Ja, maar dat is ook een mens, onze moeder. En, zijn net zo goed mensen. Toen zei zijn moeder, wie van de knechts wil hem even naar huis brengen? Want hij kon niet meer, hij kon eigenlijk haast niet meer lopen. En heeft hem toen naar huis gebracht, tenminste naar die villa. En we hebben er naderhand niks meer van gehoord. Naderhand toen is er nog eens ooit een briefje bij ons in de bus gestopt. In het Duits, gedanken in. Voor de Sint-Petrus-toren kwam op een gegeven moment het bevel om de torenspits te laten afbranden. En als ze dat niet zouden doen vanuit het kerkbestuur, dan zouden de Duitsers die toren opblazen. Toen hebben ze dus aan die Duitser voorgesteld,
wij zullen die trap boven afsluiten van, met beton, zodat er echt niemand naar boven kan. Er kwam daar een meter dikke betonlaag boven aan die trap. En dat vonden de Duitsers voldoende om hem niet zeg maar, af te laten branden. Die aannemer had met opzet die beton van heel weinig cement voorzien. Achteraf hebben ze gemakkelijk het beton weg kunnen halen, want hij was zo zacht als peperkoek, die beton. Dus daarmee is de toren toch wel gered, gelukkig. Wat ik achteraf, waar ik me steeds weer over verbaas, is van hoe kwamen de mensen aan hun informatie? Er was geen radio, er was geen televisie, er was geen telefoon. De post kwam niet eens meer. En toch waren de mensen heel snel op de hoogte. Op de een of andere manier informeerden de mensen elkaar, gingen het elkaar snel even zeggen of hoe dan ook. Ik weet het niet, maar ik noem dat altijd maar, het nieuws ging door het karrenspoor.